groter, toch? Je voetjes zijn ook niet meer zo klein zoals dit. Ja. Papa, toen ik gisteravond ging slapen, toen kon ik echt niet slapen. Want Snap ik een beetje. Al die spanningen. Ik snap dat wel een beetje. Dat komt goed, vriend. Voor een keer is dat niet erg. Een bijzonder moment was het. Toch? Hey? Papa, Ja, of ik vriend. ga heel hard kussen, gaat dan de huid weg. Maar dat zou ik niet doen. Jij vindt het ook niet fijn als we heel hard duwen, toch? Nee. Nee, voetje. Gooi je hoofd niet aan die. Oh. Ik ben zo blij. Ja, maar. Moe? Anita is al wakker. Ja. Ja. Moet ik nu pakken? Mm. Nee? Ik kan ook met één hand. Ja, eet maar snel, want je moet zo naar school. Vergeet te kijken, ja. Dat is normaal hoor. Als moeder altijd druk, druk, druk. The next day. Hello, meisje. Good morning, everyone. Welcome back to our YouTube channel. Say hello. Ayan, she's awake. Katapos lang niya mag-breastfeed. And maliligo siya today. And it is the day that we are already 9 days. So we are already 9 days na po, and this is our first day na wala na ang aking Gramzus. Ito po ang ating life update after manganak si Mama, after we meet our princess. Tuk. Ayan, nasa school na si Kuya Seth. So today, mag-shower na, mag-douche na ang baby to. Behave niya eh, kasi nagdede na, nag-milk na eh. Yeah. So, ayan, I've already prepared everything na po bago ko siya kunin. Diba? Maligo ka, bebe. The shower, take a bath. Kaya douche. O, diba? 3 language in one time. Maligo na ang bebe. Ayan, first, i-clean muna natin yung diaper mo, anak.
today. I have some video clips in the past few days. Yung mga kaganapan na hindi ako nakapag-vlog ng maayos, pero mga clips lang. Isingit ko na lang dito yung video na ginawa yung born screening niya dito. Newborn screening and yung kanyang hearing test. And then meron siyang diploma na natanggap kasi nga nakapasa siya and nakakarinig siya the both side. En ipakita ko sa inyo yung kanyang diploma. Mooie haren onder die muts. Ja hoor. Mooi donker kop. Ja, sorry meid. Gaan we hier een kriebeltje doen. Dan gaan we heel even spieken. Heel mini. Zo, hij zit erin. Dit is normaal, want ze voelen het even kriebelen. En daar reageert ze op. Nou, helemaal goed. Even gapen. Wachten we daar ook nog even op? Oh, even rekken en strekken. Alles moet even bewegen. Nou ga ik hem aanzetten. Die is al goed. Wil je een foto maken, haal ik mijn handen weg. Kun je zo van het hele totaalplaatje misschien even voor papa een foto maken. Die weet wat we allemaal uitgespookt hebben met haar. Ja? Dan halen we deze er weer uit. Mag ik ze ietsjes omdraaien voor het andere oor? Of wil jij het zelf doen? Kant op, hè. Ja. Dat kunnen we nog wel, hè. Zo, goed zo. Ja, gelukkig wel, hè. Nou, hier de muts ook weer iets omhoog. Zo. Dan gaan we hier weer een kriebeltje doen, hè. Nee. Zo, hij zit erin. Ja, hij zit erin. Nou, dan gaan we voor het andere oor. Die is ook goed. Gefeliciteerd. Allebei die oren zijn voldoende. En dat houdt in dat zij dus nu al voldoende kan horen voor de taalspraakontwikkeling komende jaar. Ik moet heel eerlijk zeggen, deze prikkers doen het heel goed. Oh. Ja, die hebben we nou denk ik een jaar of anderhalf of zo. Die doen het beter als die prikkers hiervoor. Nou, Daar is papa. oh, daar is die al. Nou, dat is echt. Een minuut zei hij ook, hè? Ja, hij was vast aan het inparkeren hier. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, gefeliciteerd nogmaals. Ik heb je aan de telefoon gehad, hè. hoor ik aan de stemklank. Ja, ik heb inderdaad nog even straks een vraag. Moeder vond het lastig, dus dan wou ze het even overleggen met jou wat jij ervan vond. Maar we doen nu net even het prikje zetten. Dan ben je net op tijd. Nou, daar komt hij, meid. Dit was de prik. Wat denk je? Wat denk je? Helemaal niks? Nee. Ze voelt het, maar nee. Nou, dat was het. Val mee, hè? Die kreunt ook niet zo snel. Oh, nou, dat is het toch wel voor jou, ja. Nou, helemaal goed. Dan Als je gaan dat we allemaal rustig- blijft. Nou, Nee. gaan we rustig de druppeltjes. Wachten we tot de volgende druppel. Ik vind het niet leuk, ik zie het. Nee, dit is ook voor moeders niet leuk. Je doet toch je kindje krijgt toch een prik, maar als het zo gaat, dan denk ik niet dat ze het zo heel erg vond. Nee, ze reageerde minimaal. Dat de buikje lekker vol. Oh, dat scheelt zo'n stuk. Hongerige kindjes worden soms wel boos, maar dan snap ik het ook. Als ik honger heb, moeten ze ook niet plagen. Toch? Ja. Nog 2 druppels en dan is het al klaar. Ze snapt nog. Die heb ik hoor. Ik heb, ja. Oké. We hebben alles bij ons. Ze is echt rustig hier. Ja, ze is helemaal zen. Dit was de laatste. Nou, even een doekje erop. Dan zie je misschien morgen een heel klein blauw streepje. Dat is het enigste wat je misschien morgen ziet als die pleister eraf is. Maar nou,